Wij zijn hier bij een bijzonder stel, maar ook een hele bijzondere wenning. Hoe is dit zo ontstaan? Ja, dat is gegaan door het grote liefde aan elkaar. En onze liefde is gerealiseerd in zo'n mooi bijzondere tuin. En wat voor stijl is dit? Het is Italiaanse stijl. Is eigenlijk stijl, staat op de tapijt. Die heeft mijn man gehad, toen heeft mij nog niet gehad. Dat is het bijzondere kleed, die heeft wel een grote rol gespeeld in ons leven. Mijn man was alleen en eenzaam en hij dacht over wauw, ik wil het vrouw van heel ver van hier en ik wil van haar houden. En ik was ook alleen. Ik zat ook te denken, oh wauw, ik wil een hele goede man krijgen. Het maakt niet uit van welk land. En toen kwamen wij bij elkaar, wij wisten zeker dat wij zijn. Hij heeft mijn hart gekregen en toen wij begonnen onze grote liefde tuin bouwen. Zo is het gebeurd met onze tuin. En deze fontein die staat intussen echt bij je in de tuin. Ja, die staat echt in de midden van de tuin, waar wij zijn heel trots zijn. En onze dorp ook trots, en onze omgeving ook trots. En wij zijn hier hartstikke gelukkig. En hing je ooit denk ik in dat tapijt zijn invloed had zo op je toekomst? Nou, dat heb ik nooit kunnen denken, nee. Maar toen ze bij mij kwam, toen wist ik zeker, dat is het. Ja. En dan nog even het hele project om het huis heen. Hoe lang heb je hem daar nou al werk aan, hoor? Nou, dat is ook wel zo lang als we bij elkaar zijn, zo wat. Denk ik wel. We zijn wat begonnen met bloemen en toen later zijn we hier een stukje en daar een stukje en zo is het verder gegaan. En joh, heb ik nog een andere bijzondere hobby die toch echt wel een beetje mooi Italië te krijgen had. Ja, dat is zeker, ja. Dat is het met ijs, ja. Ciao, ciao, bambina, un bacio ancora e poi per sempre resterò come una fiaba l'amore. Aardbeien. Warm of koud? Warm ijs of koud ijs? Aardbeien. Dankjewel. Dit is jouw horen grote liefde? Dit is mijn andere grote liefde, ja. Ik hou zeer van dit. Ik vind het hartstikke leuk werk. Ja. Maar is dit jouw baan of doe je dit er gewoon bij? Dit is mijn hobby. En het hoeft niet beslist, maar wij vinden dat leuk. En ik bespeur hier toch echt weer iets van die Italiaanse stijl. Ja, dat is daarom. Toen we dat autootje zagen, zagen we wel dat het echt bij ons huis paste. Dus het past allemaal in één geheel. En heel de wollen zo nooit achter om te verhuizen naar Italië? Oh nee, helemaal niet. Nee, dat niet. We wonen liefde voor het loon, hè? Ja, ik vind Italië leuk, ja. Maar we vinden het ook wel leuk om thuis te zijn natuurlijk. Het beeld heeft ik wel wat. Het beeld heeft ook wel wat, ja. Klopt precies. Ja. Dit is het schip wat Maidoane Kroenwaard is met een storm van 28 oktober. En nu gaan we dus weer terugplaatsen. Mooi putje, denk ik. Mooi putje. De wind is al aardig krachtig, micro 4-5. En als het dan boppen is, dan waait het aardig. Hè? Dan is het wel hard een keer om de ding erop te krijgen.
Mooi best. Hoop op een vlaagje dat er even bij valt, dat op zakken en beet pakken kan. Zo is het mooi, dan maar voor het zakje. Ja, dan hier kan het zien allemaal. Was toch maar een beet is er, kom aan. Ja. Ja, jongen, het waait als een... Het is net een huddewing, maar ik zo'n pakje. Nou, dat gaat er dan. Nou, dat gaat er dan. Het is een prachtig ding. Het is 18 zonnen aan de erop kwam. Het is weer een maraakje, het is een prachtig ding, meestal met al je van die wandjes. Ja. Maar dit is echt een mooi ding. Dat is 1,23 bij 1,16 meter. Om even aan te gaan hoe groot dat ding is. Ja. Dat is een prachtig ding. En er zitten we mooi wijn bij het goud. Wat een aparte baan hè, joh. Nee, een mooie baan. Jazeker, dat is toch prachtig werk. Ja, hier kan ik op het kantoor zitten. Dat is echt niks voor mij. Nou, wat zei je? Maken we die kant maar uit? Ja.